We zijn bij het oude tankstation van IJsendijken. Er is een nieuw pand gebouwd vanwege de nieuwe weg. En daar gaan we nu naartoe. Hoe bent u hier terechtgekomen op deze locatie? We hadden voorheen een locatie ongeveer 500 meter verderop, langs de N61. Door het verleggen van de nieuwe N61 hebben wij een nieuwe locatie moeten bouwen en die hebben we hier gebouwd. En het personeel, hoe vinden die het? Het personeel vindt het op dit moment gewoon alleen maar ontzettend leuk dat ze hier nu mogen werken. Want het is allemaal overzichtelijk, ze kunnen alles goed zien en het werkt voor hen gewoon veel prettiger. En waarom is dit tankstation beter dan het vorige? Nou, we hebben op deze locatie gewoon veel meer faciliteit dan op het oude. Op het oude hadden we geen bakery. Hier hebben we een bakkerij. Hier kunnen we dus ook gewoon verse broodjes verkopen en belegde broodjes en ook sausijzenbroodjes en frikandellenbroodjes en voor zulke soort broodjes. En verwacht u dat het veel toeristen gaat trekken die even snel naar het strand gaan van de zomer? We weten het bijna wel heel zeker dat het voor iedereen trekt. Zowel voor vakantiegangers, toeristen of de lokale bevolking of de mensen die hier voorbij komen. Want we zien nu gewoon mensen die van overal komen, stoppen, ze willen een bakje koffie drinken en ze eten die slakkers bij. Bent u ook in het oude pand geweest? Ja, natuurlijk. En vindt u dit pand mooier? Het is groter. Maar niet mooier? Ja, hier is meer luxe. Ik bedoel, je kunt de chauffeurs wat eten en drinken. Dat was vroeger niet, hè. We zijn bij het oude pand geweest, we zijn bij het nieuwe pand geweest. Het is een heel mooi gebouw, de koffie is goed, de broodjes zijn lekker. En we wensen deze mensen veel succes toe met een nieuwe tankstation.